Friesland telt goed 60 boeren die het biologisch boertje. Een groot part daarvan levert haar een malko aan zuivelgigant Friesland Campina. Henk Bronsma van Bolzert, al 24 jaar bioboer, is een daarvan. Zijn vertrouwen in het bedrijf had een doek op rond. Waar de boeren nou leelkom binnen is dat dit zo onverwachts in plotseling komen is. Ontnota wie de prijs van biologische malken keppelen aan die van gewone malken plus een extra vergoeding. Maar daar wil Friesland Campina van af, want de supermerken willen er net meer genoeg voor betalen. Dus zit er betocht om uit te gaan van de prijs van biomalken in omliggende landen, zoals Duitsland, Denemarken en Engeland. En dat scheelt zo'n 2 cent liter. Een aantal van de boeren zo'n willen dat er op basis dat Nederland in een weging zwidermaai telt dan bijvoorbeeld Engeland, waar de traditioneel de melkprijs al lager is. Juist van biologisch. En Denemarken natuurlijk hetzelfde verhaal. En Duitsland neemt wel voor een groot gedeelte de wegingsfactor mee. Maar Nederland wordt daarin te licht meegenomen naar uw smaak. En dat scheelt oordeel tot Washington. Ja, en wat betekent dat van jou als boer? Wat scheelt dat jou nou niet? Dat is makkelijk uit te rekenen. We melken 350.000 liter keer 2 centen. Dan praat je over €100.000. Wij hebben heel goed gekeken naar wat het beste was. En wij denken ook dat dit het meest verantwoord is wat we kunnen doen. Want een nog hogere toeslag zou voor de afzet van onze biologische zuivel heel nadelig uit kunnen pakken. Ja. En dat vinden wij onverantwoord en daarom doen we dit niet. Boeren hebben intussen het lidmaatschap met Friesland Campina op zijn. Safia wil Bronsma net gaan, maar de hege heren in Amersfoort kunnen nog wel een stevige brief verwachten van het Bolzert. En zolang het net besloten is, ieder wat aan te doen. Ja, blijven strijd verder. Je kent het ons. Eind dit jaar neemt de leden van Friesland Campina een definitief besluit.